jongens, wie had deel 1, de jongste band, hebben we hoor. Mauke, André en ik zullen eens even rondloeken. Ja, wat een attitude. Die power en die pasjes en ja, ik zeg gewoon echt het wat bloedbelletjes hier. Je had echt heel goed hier. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hier doet het lekkere blauwe. Lekkere blauwe bijkers. En jongens, het is het Safir, de playback show van Driesem Watterswaard. Ik mag weer in de jury zitten. Ik denk dat dit de 5e of 6e keer al wel zo wat is. En ja, ik dacht eigenlijk alleen nog daar. Want ik wil wel op meerdere plekken vregen mee oplezen, maar het is leuk blauwen. En ja, dit doe ik nog als Saskoft. En ik ga wel altijd zijn, ik doe het alleen nog te jaren met Bouke André. En ik dit hier zit het te jaren ervan. We hadden altijd heel veel willen. En ik vind ook dat ze het er altijd heel leuk doen, de organisatie en de band, heel enthousiast. Er had een hele grote groep haar nou ik opnieuw, zeg ik. Ik ga alle clips zien, alle videoclips, alle versjes jet. Dus ik ga me goed voorbereid, goed tarret. En ja, Bouke André en ik zullen together ook een openingsact doen. En ik ga hier al wat spul kleerlezen. Ik ga hier die grote jas in, die ik van de week maken had en maar mijn zwaan in. Bouke André had je van de week even west, het past al je best. Nou, omdat ik net de hele jongen in die beppe klingen wil, zeg maar, had ik een outfit uitzocht die er mooi onderaan kan. Dus als ik dan op mijn jurystoel zit, dan kan ik dat oren uitsmieten en dan krijg ik nou een beetje normaal uit. Maar ik dacht, dat doe ik nou even om en dan laat ik je hem dat even zien. Een stakje, die zoek ik net op. Dat lees maar aan de kant. Bah. Trouwens, ik ben juist naar de kapper geweest. Hele midden er zitten. Weer even mooi blond erin. Vallen de griezen hier wat minder op. En ik ben ook wel heel blij mee. Het is wel heel kwad, maar dat wil eerst als ze knipt. Moest echt even een stukje af. Ik ben toch echt wel lang hiermee, dus ik mis het wel een beetje. Maar nu het weer mooi blond is, vind ik toch wel heel fijn. Hier begint bijna heel lang te wezen. Die hier groeit echt nou, hè? Door eerst heel lang. Heel lang weer een kele baby. Maar nou komen die krultjes helemaal eruit, hè? Krijg je al langer hier, hè? Nou, ik klaar me even om. Eerst even in mijn hopelijk mooie outfit. Ik ga het wel iets, ik ga er net beeld maar ik denk dat dat wel goed komt. Dus eerst de mooie outfit. Tadaa! Hey, ja. Ik heb goed aan. Ja, mooi. Vind je het ervan heel lang? Nee. En dan zie ik zin dat ik die wepperkleding erop in krijg. Nou ja, dit is de rok. Een beetje te grut. Oh, dat is de hoed. Die met Bouke André op, hè? Ja. Neem ze hier even een riem op in, want als zak erbij vallen, komt. Ik pas er wel in, dat we het erop houden. Dit is beter, hè? Een beetje in de midden. Hoedje op. En een briltje. Is dit een briltje voor mij? Ja. Oh, ik ben ook niet fashion, hè? Wel eerst fashion. Heel prachtig, mooi, bruin vestje. Of is hem net mooi? Is die bril? Ja. Let me zo zien. Maar stel die horenbril op dan, hè? Hoedje. En deze nog op. Hoedje op. Nou, zo. Vet mooi. Oh, maar stoel met mij dan, hé. Machtig. Doe rak. Ja, nou, dit doe ik dus even weer uit, maar dan weet je een beetje de stijl. Zo ze wat. En die zullen toch gek praten? Oh, maar ik zou als een bepke praten. Kun je ook als een paken praten? Hallo. Oh, hallo, bist u paken, Dirk? Ja. Hoe heet u? Pakendeur. Paken, Dirk. Ik ben Beppe Henny. Ben even heen, paken, Dirk. We kunnen Nederlands. Nee, Nederlands. Oh, dat vind ik wel leuk. En gost doe je net naar de playback show paken, Dirk? Ja. Ja. Ik had er echt super veel nog in. Ik doe dit nog even weer uit. En dan smiet ik naar de make-up koppen rollen en dan, dan geef ik aan zijn. Ik denk dat ik nog krijg een bejaarde om een wip. Die zou nog make-up opdwan, of Ilse zou gaan make-up opdwan. Even zien hoe het gaat. Had hij al zenuwen binnen van Joen, van de act. En dan zit ik dus Joen in de jury van de playback show van Driesem Watterswaard. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken en ik neem je mute. Nou jongens, alles zit in de tas. Ik ga nog een extra batterij voor de vlogcamera. Nou, ik dacht dat ik nog maar wat tattoos en kaartjes mee ga. Ik ga mijn make-up smitten, dus ik ben er klaar voor. En maak je me even zien waar het weer thuis is. Hey. Hey.
Mag je eens even vertellen, wat hast u hier bedijn? Want dat ga ik nog net in je verteld. Hele morgen ben ik maar naar Taneel. Ben ik naar Ezelstad geweest. Ja, daar gaan we lekker batten, hè? Ja. Vind je het leuk? Ja. Wat gaan we al je bedijn horen? Wat is het leukste daar? De superslide. Die hele hege. Ja. Wie heeft een trampel kapot? Oh jee. Ja, ze makken. Oh, Toen kon we er lekker... wie die kapot ging toen je hem er wien? Nee, Die wiel kapot. die wie kapot. En had er een bierwest en die had hem weer maken. Ja, meerdere mensen die moesten er zelfs bij. Lukte net We niet. mochten steeds net in de trampoline hoeken. Ja, eerst wel hoor, later had ze hem even maken en toen mochten we net in de lijn horen. Oh, zei je. Nou, mooi. Nou, Ik dacht eerst van Wendels dan in nice routine. Mammy, ja, maar ik wil kleren, hè? ik wil lekker het speeltje. Wat voor speeltje dost? Kinderspelletjes. Kinderspeltjes. Nou, shit. Hey, wie ben de kleer voor? We gaan eens naar Jara Hoes. Dat is zo dat je het Tante Ilse Jara in de make-up zet. En daarna gaan we naar de playback show Dries en wat is wat. Ik ga dus zingen. Al dat talent eens even bestuderen. Wat zo. Nou, we binnen in Driesem. Zullen we eens even zien hoe het met Jara gaat. Dat hij heel zenuwachtig is. Ja, ik denk het naast. Had ze de pasjes al je nou weet? Maar ze doet het bijna elke keer. Ja, dat is weer. Ze doen het maar hun size haak van haar jet. Ja. Maar we hebben net wat ze nog. Ja, ik weet wat ze doen, want ik ga de list opkrijgen, hè? Oh ja. Ja. Dus, en even zien hoe mooi ze wordt. Want Tante Ilse zou geen make-up zetten. Ik ben benieuwd. Oeh, Jara, best wel een beetje zenuwachtig. Beetje. Dat jet ik zat, toch? Dan wordt ik beter. Dan is mooi op scherp aan. Zet Tante Ilse het ook al? Ja, wie bent dat ook wel een beetje gewend van vroeger. Tante Ilse en ik heb heel wat playbackshows dingen. Ja. Tante, Afina één keer, hè? Toen dacht ze, oh nee, dan niet. Doe had wat dat betreft wat meer van die tantes, hè? Gelukkig al. Gaan we van de week nog oefenen? Ja. Joet. Doe het nog? Oh, leuk. Ja. Ik ga jetten een hele strenge jury. Dus ja, wat spannend, ja. Maar wat was mooi. Oh. Maar de mini-kruller, hè? Heel mooi. En hoe is het hier? Oeh, Moeilijk, ja? lastig. En als er één omvalt, dan gaan ze alle? Ja. Alle, ja. Ga je met zin in de playback show, jongens? Hier ertussen nu te letten. Even die vrouw die al in Ja, een stukje ertussen. Hey Lois, hast du ook zo zin in de playback show? Ja? Als je wat grutter bent, was je dan ook mij dan? Ja? Hilde ook? Oh. Jongen wel lekker zin, hè? Zo jaren wel goed erbij, nou? Ja. Hele mooie jurkjes om, had je het? Ik ben heel benieuwd. Oh nee! Kijk. Nou, en daar ben we bij de Nijenwarf playback show. Ik zit me even omklaaien. Ik van mijn onze act van dinges Meatloaf net zien. Ja. Als Wat wien we goed vorig jaar, hè? Oh joh. Dat wien het won, ik snap het net. Ik wil helemaal die jury praten. Wat is dat voor rare jury? Nee, Tiff, hoe goed dit? Ja, ik snap er niks van. Maar dit hier nog iets heel oors. Dit doen we heel iets We oors. gaan heel close, hè? Heel close. Net zo close als verleden jaar, want toen in we botsings. Dit botst met Silkeroon. Nou, dit hier botsen we constant Silkeroon. Ja, maar dat kennen we. Maar sure, dit ben we nou. En let op, hè? Tadaa! Nou, dit wat ben we knap, hè? Ja, het jokkert meer wat op haar. Wat ben dat? Ben dat vlinders? Twee motten. Oh, matvlinders. Oeh, jongens, en je bent al hier op jeugd. Ik mag eens even vragen. Elise, ben je al een beetje zenuwachtig? Beetje. En wat denk je? Ga je hem genoeg oefenen? Of hij het beter Nog kan? een keer oefenen. Nog een keer? Oh jeetje. Gaan we zin in? Ja. Dat is het allerbelangrijkste, hè? Leuk man, heel veel succes. We hebben er echt zin in. Zeg meneer Korstijn, neem me niet kwalijk dat ik even onderbreek, maar zou u mij misschien even op mijn rug willen krabbelen? Zeg Doris, heb je nou niks beters voor me? Nee, nu moet jij voor luisteren, het is niet wat u denkt, maar kijk even in mijn kraag, hier moet je opletten. Er wonen twee motten in mijn oude jas. En die twee motten, die wonen er vast.
Je raakt gewoon weg van je stuk als je het ziet, dat prilgeluk. Hij vreet mijn hele jas kapot, alleen voor haar die dat van hem wordt. Ik noem haar Charlotte en hem noem ik Bas. Die dat er van moeten in mijn oude jas. Ja, homa, nou je hier zo vast al herkent. Welkom al hier. Ja, draaien we er even om. Ja, hartstikke mooi. Bouke André. Oh, ik ben direct nog in. Jongen. Dit jongen, dat is een idioot. Ik zeg je al, je bent echt chef van, wat is dit nou weer? Nou, dat kan ik me heel goed vaststellen. Welkom al hier. Hier bij de playback show van de feestvereniging Uitersleur. Fantastisch dat je hem hier al hier weer binnen. Nou, kom maar eens even bij, jongens. Jongen, wat ben je met een ongelofelijke feestbeest. Ja, dit betekent nog wat voor letterheid, mem. Die komen nooit naar thuis. Hé, nou, zet een beetje naar voren, maar we zijn bereid wat de jury ervan vindt. Kom maar. Nou, Jos de Wol? Ja, ik zie ze. Zet wat recht voor, dat is in het discotheek-examen. Dat is Jos de Keert. Dat scheelt, door het Duits valt dit altijd nog aan. Wat vond je ervan, welke andere? Ik vond dit erg geweldig. Hoe je daar stenen en feesten en nou, geweldig. En wat het spannendste is bij een playback show is de eerste act van. De spitsaanbieten is het spannendste van de hele playback show. En ik zie je daar stenen en het is voor de hele zaal op mij en klappen. En je doet je ding. Ik vind het echt, hoe je hem doet, echt pet. Ja, super jongens. Tiffany, heb je al wat dat voor? Ja jongens, je had echt supergoed hier. En ja, Jos is nog bezig. Ja, dat is Jos net, maar... hey, ik zeg je al, hallo. Hallo. En je zit echt supercool in en wat hamers goed dingen. Even een groot applaus voor deze stoere man. Toppers. Kijk mooi, jongens. Met een boodschap erop en geven hem mee met de luchtballon. Tiffany, zit dus toch al op het podium tussen 4 winners? Ja. Ja, ik kijk. Doe ik, ja. En als toen sabotiert begint, jongen, ach jong, dan is er nog zoveel mooi als mijn meidje kist. Maar ik zie het al even druk op tellen. Al die ballonnen, waar had al die ballonnen opblazen, hè? Hij is een hem. Oh jongen, nou die had de long met lief Ik blazen. ben wel licht in Holland dan. Dikker. Maar vooral je summies hebben nog, wat hij in dit supermooi ding en het plezier spatte ervan af. En waar had je hem hier zo mooi ding? Want je liet je wel, dit is wel echt heel mooi. Man, wauw, is echt krul niet, hè? En wat hij in je nijste eigen met dat mooie diamantjes. Wauw, prachtig. Ik vond het echt supergoed. Je kon de tekst goed, je hebt hier een pasjes gestudeerd en je kreeg de hele zaal mee. Ik vind je wel echt artiest. Ik zou zeggen, ik eerst terug en tot volgend jaar. Met de vlam in de bij, scheur ik door de burgerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis naar mijn sas. Nou, kom een beetje dichterbij. Zullen we zeggen, Jere, wat de jury ervan voor? Ten eerste, ik vind het super knap dat ze daar helemaal stierst. En die mem, die zus maken al die foto's en filmpjes. En had je hem dit vestje altijd in zijn vrachtauto? Ja, soms. Oh, net altijd. Oh. Maar super knap dien. En volgend jaar zullen we die gewoon weg. Papa, ik lijk steeds meer op jou. Ik heb dezelfde hand en ik krijg jouw rimpels in mijn hand. Jij hebt jouw idee, ik heb mijn idee en we zwerven in gedachten, maar we komen altijd uit. Blijven, how was I supposed to know that something wasn't right?
auto en voel me bevrijd. Daarin zit mijn leven, ik heb alle tijd. Links, rechts, op en neer en allemaal. Melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in krijgen, want je krijgt een cadeau. Melken, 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 melken doe je zo. Je moet er wel in krijgen, want je krijgt een cadeau. Nou jongens, wie had deel 1, de jongste band, hebben we hoor. Mauke, André en ik zullen eens even rondloeken. En we zullen eens even een top 3 meidjes kennen. Dat is heel lastig, want het weer echt al heel mooi. Maar we komen er vers uit. Dus je zult het aanweren. De top 3 van deel 1 van deze Playback Show. Het jochje op de vlog. Het jochje op een vlagje. Nou jongens, ze hebben het geheim houden. We zeggen niks. We zeggen niks. We komen samen in doen. Ondertussen ben ik hier bij de jury. Welke André wint een regenklus? Dat weet zeker, want ik vond het gewoon geweldig hoe iedereen in het team en hoe ze op het podium staan en dat ze op het podium staan. Ik hoop echt dat ze gewoon echt terug worden naar mij Playback elke keer. En ik hoop dat ze gewoon, dat we dan een keer volwassen Playback zo hard willen. Dat ze het zo leuk vinden dat ze een 18 binnen, dat ze de 16. Dat ze zeggen van, hé, wie doe ik mijn volwassen Playback zo? Nou, die ik ben een keer hard willen. Ja, dat mag toch een keer lukken. Dat mag toch lukken jongens? Ja, absoluut. Tiffany, Ja, nee, het weer lastig, maar we zijn beide tevreden met de uitkomst. Dus we zijn eruit. hartstikke mooi. Iedereen had een medaille. 12 prijzen nou in deze categorie. Welke André? De tweede prijs. Van waar is die? De tweede prijs en wie even wat hin werden tegen die denk ik wel dan in die en die finale. Dan komt iedereen deel en we vonden dat echt iedereen super goed in deel. Maar de nummer 2, daar wie we wel uit. En gewoon echt hoe alles op het podium stiet en de vrouw die regelde dat de klep naar beneden moest en dat de knuffel moest achterin. Die vonden de nummer 2, de zusjes, maar melken. Melken, melken, melken. De tweede prijs van de 60 seconden door, jongens. Van harte gefeliciteerd met de tweede prijs. Best lenig. Gefeliciteerd Ja, hoor. gewoon nog meer hoor. Ah, ik zou graag zeggen, dan krijg je er meer. En dat is gewoon. Van harte lokwijs, joh. Echt super mooi die. Kom maar. Kom maar. Gefeliciteerd. Kom hier maar heen. Ja. Kom maar bij De staan. jury wil in een handje gaan. Kom, weg maar. Ja. Van harte gefeliciteerd. Zit er van die naaien een handje aan? Wat haast zo goed die. Wie echt super mooi man. Top. En waar stel ik de beker aan? Ja. Stel ik hem die aan? Hij staat naar voren, toch? Kom maar naar voren. Voor mij weer in de hek komen. Oh ja. Helemaal mooi. Ze neemt het heel voor mij maar. Hey, jou zijn heel veel applaus. Ik ben het goed met die is, Chits, maar hoe is het met die piekenvel? Het piekenvel haakt overal en het stikt meer jocht doorheen. Nou, dat hier ik bij dit versje. En, nou, ik ben nog kijk net heel emotioneel, maar wel een beetje. En we winnen beide, nou, we zijn net vaak stil doen, hè? Maar we winnen nou van dit versje gewoon echt heel stil. En vooral niet bezig dit hier te oud samen. Ja, klopt. Ja. Ik weet het niet Dat precies. weet ik net. Weet ik net, maar ze bent te oud. En nou, de beste zangers die ze ook. Suzanne Veek, maar papa. Ik lijk steeds meer op jou. Ik heb dezelfde hand. Hey, van harte gefeliciteerd. Supergoed die in hij. Alsjeblieft, en ik jou lekker hoor. Van harte gefeliciteerd, heel goed dingen. Van het lokwijsje, super vrouw, hè? En een vrije harde beker in. Harde beker in. Ja. Zo. Dit kwam heel bekend voor, want zag meestal van je winter door wij een familievlog
vlog, maar dit komt eigenlijk ook een beetje uit een familievlog bij de Bellinga's. En ja, ik had een clip zien en ik herken heel veel dingetjes. En wat ik vooral zo grappig vind, maar gewoon de allerliefste details van. Het is heel mooi te verstaan. Wil je even stil wezen, jongens? Want ik verstaan er helemaal niet van. Ik vond het zo leuk dat je al die details dacht had. Van het regenboog hier, de 12 vlechtjes, de stut. Ik had het al hier zien, de hakjes. Ja, echt heel goed dingen. Heel fleurig. En ik zei zonder chaîne en zonder spanning, of wie hem toch wel een beetje zenuwachtig. Maar net echt, dacht ik, of wel. Oh, beetje. Nou, het lied krijgt weer me heel zelfverzekerd en die dit gewoon even. Dus chapeau, super. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Get ready for the festa, la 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 la, everything's together. Oh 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 oh, let's go, let's go, let's go. Fire light, beautiful sea, I chose to be happy. You and I. We're like diamonds in the sky. Ja, wat een attitude. Die power en die pasjes en ja, ik zeg gewoon echt de 12 bloedbelletjes hier. Je had echt heel goed dingen. Thuis, ik blijf hier slapen. Oh jongens. Er is een plekje in jouw kamer. Voor mijn ondergoed, mijn tandenborstel, leg jij mijn lader. Want ik slaap hier vast nog vaker. Voor mij is het af, hè? Ten eerste, ik vind het super stoer hoe je met door de jurk van de zus en de lippenstift, Jasper, de kleren, de sjaal, gewoon hartstikke stoer. Ik zeg het plezier van je, de zaal die mij van joh en helemaal super. Wie binnen de roer uit? Dit heb je altijd moeilijker dan de eerste ronde. Maar Ja, maar vorig jaar hebben we heel lang zitten met Nou, net. nou eigenlijk wel een twijfel, dat is ik wel goed denk dat ik. mag ik wel denken. Dat mag ik wel, maar we gaan nou wel iets dat we, nou we zijn er gauw hoe iets doen denk ik. Ja, wat een duo, hè? Dat went ik natuurlijk. Wie viel op kwam, man? Nou ja, wie let het je maar aan met de top 2 van de tweede ronde. Spannend. Mag ik als eerste een heel groot applaus voor al deze toppertjes. Want dat is een fantastische show. Ja, nou. En voor Jim is er voor elke keer een medaille. Nou, 4e keer aan dit over. Hoe hier is nog dit is net makkelijk. Dit is zeker niet makkelijk. En nou ja, Tiffany en ik die zitten altijd een beetje van, ja, wie mij zeggen een partijen en dan is het discussiëren van, hey, oh ja, wij hebben vies die goed, wij hebben vies die goed. En dan is het, ja, en dan mag een compromis sluiten van, hey, ja, maar ze zijn al eerst zo goed. Maar wie had een partijen voor? Ja. En het is toch wel, dat we zeggen, wie winnen aardig injes met elkaar. Ja, we gaan nog hier wat de nummer 2 koen, nummer 3 wijzen, nummer 3 koen, nummer 2 wijzen. Dus daar hadden we iets discussie over, maar uiteindelijk ben we unaniem in je steun. Ja? Nou. Dat is altijd fijn, want ja, we willen geen ruzie natuurlijk. Nee. We hopen je valt weer gewoon weg te zien. Volgens mij heeft elke keer zo'n beetje een medaille. Oh, nou net. Sorry. Pauze in muziekje. Achtung, medaille. Zo, medaille. Bouke André was een graag medaille. Ja, oh, zo. Bouke was het is dan allemaal een kus, jongens.
Tja. Past het om die dikke hol? Ja, zo is het ook. Mag ik even De joek het niet wat op Een mat. Mooi. Dan, de tweede prijs. Nou ja, er staat het al zei van ja, ze noemen het vaak, ze noemen het eiwijs, ze noemen het vaak, ze noemen het inwijs en nou ja, en nou jij moet kijken van, het wie net helemaal het goede noemen, wat ze hielden, maar ik vond dat ze het zag goed dienen en ik vond gewoon, hoe ze op het podium stinkt, jongens, doe iets in een musical spelen, Ja. als Thomas Harris. Ja. De Blues Brothers. De Blues Brothers! Hey, gefeliciteerd. Goed dien. Hey, goed dien. Super goed dien. Gefeliciteerd. En je een beetje. Gefeliciteerd, hè? Super vrouwelijk gefeliciteerd. Even de vrouw. 1, 2. De tweede prijs. Ja. Dus er 15 in het publiek waren die dat ik nou nummer 12 zei, net zo blieft, maar wie waren ze heel. Maar wie hadden toch wel kozen, ja, we zien heel goed. Ik ben net zo vaak stil, maar voor dit nou, ik ben hier even stil van. Gewoon, ja, een beetje. Tromgroffel, trom. Ja. De Dalida! Ik wil je echt feliciteren. Ja, maar dat klinkt al hoor. Ik doe even verkeerd. Elise, Jara, Annie, jullie, Sofia en Afien. Ja, ik doe verkeerde hand. Paar mij even beker, Jan. De tweede prijs van de Dalidots. En dan hebben we nog 1 beker oer. Dit is hem. Dit is hem. De eerste prijs in de oudste categorie voor deze projectshow. Ik weet hoe spannend het is dat als Nobi de eerste prijs komt en dan is het van, ja, ben ik het? Ben wie het? Of ben ik het net? Of ben ik het net? Het is gewoon heel spannend en we weten beide gewoon even van, wat gebeurt hier alweer? Dus ik loop tegen, schuderen op een square zitten bij een tafeltje. Nou, ze hebben maar zeker. Maar sneller! Gefeliciteerd. Esje, hierin. Ik zou zeggen, doe hij is van jullie. Ik ben bepakt en bezakt. We zullen op naar Hoes. Wat weer een schitterende mooie topjoenen. De bier in mijn hand. Als je Even een hoensvlinger. de heks op een bezig. Ik even, Ja. maar ik krijg even, Nou, val me wel de tieren op de hoes, jongens. Wij zo'n zeggen, voest nou leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chillen te downloaden voor je tablet of telefoon. En night vlog. Hey, hoi!